Cambuur moest in het Zwolle stadion ontreden in de nummer 1 van de Jupiler League. Zwolle. En dat is altijd de lastige tegenstander, want de laatste zoon hier hadden de auto's net weten te winnen van Zwolle in het Oostenrijkstadion. Eerste mogelijkheidje is hier voor Cambuur als Mark de Vries hem goed vrij draait. En hem dan oerzit hier hem eigenlijk al lezen matten, want Melvin de Leeuw is hier vrij voor de goal. Een protocol wie er net. Het wie eigenlijk een wat saaie wedstrijd in de eerste helft. Het speelveld werd heel lietshouden en daar hebben beide ploegen de nedige problemen mee. Hier Arne Slot maar een soort wanhoopspoging, maar die bal die gaat 4 uur de goal van Robert de Loeke Hinne. Vrije trap dan van Zwolle. Het hakbaltje is daar en het schot en dat gaat echt weer nice. En zo wie het eigenlijk nog wat een vervelende wedstrijd. Bart van Hintem weet dat hij die vrije trap wel wat beter zit te kennen hier. Hier gaat Asciente ervan terug, aan de linkerkant. Kan hem voorzetten, Maatsi, maar die werd goed aandekt terug, Jonathan Vosselman. En zo wisten beide ploegen in die eerste helft net al te volle kansen te creëren. Hier Dissels. Die krijgt de bal, krijgt een tikje in de reg. De skiersjuchter die fluitert. Sjocht dan dat er nog vrijheid is voor Bakker en past dan de voordeelregelt aan. Ek van Siegem deelde wat in de malaise in die eerste helft. Het smiet Cambuur in alle gevallen helemaal neer op. En dan komen we in de 44e minuut van de eerste helft. Maar de lange bal hier van Hintem. En Martijn van der Laan, die totaal net communiceert met de eigen keeper. En dan komt Zwolle heel goed keer op een 1-0 vastsprong. Een eigen doelpunt van Martijn van der Laan. In principe was er gewoon helemaal niks aan de hand. Tot dat ene moment. En dan sta je 1-0 achter. En dan nog moet ik zeggen, hebben ze niet echt heel veel kansen gehad. Dus wat dat betreft was er niet veel aan de hand. Maar er wordt net tot matig gecommuniceerd in de verdediging daar bij Cambuur. En dat betekent dat Cambuur maar een 1-0 heeft staan de pauze ingaat. Nou, rest bezieken de auto's toch wat het wan. Het maakt even zelfs die ingooi van Vosselman, het verlengen van Mark de Vries en Robert van Bokstel die het krekt net bij de balk in. En dan maakt de centrale verdediger van Cambuur rap waarom, want er komt de omschakeling van Zwolle. Hier, maar de bal op Narsing. Goed keeperswerk van Robert de Loeke voorkomt dat Zwolle al op dat moment op een 2-0 vastsprong komt. Hier gaat Van Bokstel in een fout. Vierst te lang tijd nedig om uit de verdediging. Narsing kan oppikken, de combinatie wordt ongein. En dan is het onvierde Slot die in een kortrieke positie komt. Maar goed keeperswerk van de Loeke zorgt het hier op een nijder voor dat de skeeën behind bloot daar 1-0 efter. Wat doet Cambuur dan? Kennen de auto's nog wat? Nou, net een protte in onvallend opzicht. Sterker nog, hier is de 2-0 van Zwolle in de maak. De paas is op Narsing, die rint Van Bokstel eruit. En hij passeert keeper Ter Loeke keurig in de lange hoeken. Virgil Narsing. Hier snijdt hij goed naar binnen toe, houdt het oersjoch en prikt hem keurig in de lange hoeken. En dan weet je, zo'n wedstrijd is spelen, Cambuur achter met 2-0. En dat weet ik deze keeper, Ter Loeke. Hier is Nasir Maatsi, oudspeler van Cambuur, maar een grote kans. Maar hij prikt hem in het zietnet en dus bloot het nog even 2-0. En dan nog dit moment in de slotfase. Ozan Turk gaat voor de bal, zo lijkt het. Maar hij krijgt wel zijn tweede gele kaart van Siegem. En de onvierder maar dus van het veld af. Ik weet niet wat er aan de hand is. Ik speel de bal gewoon. Je ziet de bal nog. Ik paas de bal gewoon. Dus ik weet niet wat er gebeurde, wat de scheidsrechter dacht. Maar opeens zegt iedereen tegen me: ja, je krijgt nog een gele. Ik zeg: hoe kan dat nou? Ja, je kan het ook niet meer terugdraaien. Dus ja. In Zwolle weet in de slotfase nog optimaal te profiteren van de man-meer situatie. Hier is het Joey van den Berg die goed oersjoch had. Breedlooit naar Mamedov en die scoort de 3-0. En dat weet ik de eindstand. Zwolle Cambuur 3-0 winst voor de koprenner. Ja, en wij zijn nog niet zo ver dat wij een Zwolle onze wil op kunnen leggen. En ja, dat moet je uitstralen, dat moet je durven. En ja, dat lef, dat beetje durf, ja, als we dat vandaag aan de dag hadden gesteld, wil ik niet zeggen dat we gewonnen hadden. Maar ik denk dat we misschien hun wel iets meer pijn hadden kunnen doen.